De vogelgriep in Friesland vrijdet hem uit. In de gemeente Verwerwerderdiel binnen op verskate plakken de vogelsvoen. Ook op Skilge en in de gemeenten Dongeradiel, Ljouweradiel en Zuidwest-Friesland zou vogelgriep wezen, maar dat is nog net bevestigen. Maaiwerkers van het Wetterskip en het Frieske Geer hebben gehoord de derenbisten rommen. Ja, we hebben hier in Verwerderdiel en ik in de boergemeenten binnen de vogelsvoen. Vogelgriep is al constateerd. We weten op dit moment nog net wat voor varianten we moeten krijgen. Maar ja, we bereiden dus wel voor op een ernstige situatie. Het Frieske Geer is een van de instanties die maatregels neemt. Ze stuiten het hele Boetendieksgebied van Zwarte Haan onthalverd au voor het publiek. We willen op Zedik samen met het Wetterskip en de gemeente Verwerderdiel alle je borden plaatsen dat mensen de dik net oerstekken moeten. Echt bij de diksoegang zullen we bebording ombrengen om te voorkomen dat mensen het veld in rennen. De gemeente Verwerderdiel vreeg het meest om vooral uit het Boetengebied voor te blijven. Net met mijn honden erom. Ik kan echt net even een sprintje lutsen worden. Daar had men op het moment even niks te zien. Waardoor het natuurlijk ook om ja, we hebben ondernemers in onze gemeente die dus hen bedrijven. En we willen kosten wat het kost voorkomen dat dat ongemak moet gebeuren. De vogelgriep is door het generaal net heel gevaarlijk voor mensen.